Bij deze training is het belangrijk dat je PDF van tevoren hebt uitgeprint. Ook is het verstandig om hier je pen en papier bij de hand te houden, zodat je de quizvragen kan beantwoorden en de notities kan maken. De link die vind je bij de videobeschrijving, onder de video. Dus laten we beginnen. Welkom bij de Headpaint intro. Ik ben Cindy van Leeuwen en Education Manager bij People4. Ik ga je vandaag alles vertellen over de kleuren van fudge. Want fudge is ook een onderdeel van de Headpaint. Dit is een professionele color range. Dit doe ik niet alleen. Samen met Louise Reeves geven we overal trainingen door heel Nederland. We inspireren onze kappers door verschillende technieken te gebruiken. Maar we laten jullie ook zomaar zien hoe je oneindig kleurenspectakel kan bereiken met de kleuren van Headpaint. Mocht je nou dus meer willen weten over deze kleuringen, of mocht je nou eventueel een demo willen hebben in de salon, dan kun je me bereiken op het telefoonnummer 06-113-42-001. Louise is bereikbaar op het telefoonnummer 06-54-72-49-20. Mocht er nou vragen zijn over trainingen voor in de salon, dan kun je eventueel nog een keer boven op trainingen@people4.nl een bericht sturen en die zal voor jullie beantwoord worden en dan bellen wij op voor een training voor in de salon. Maar waar bestaat dan de fudge Headpaint kleuren uit? Als we maar kijken naar onze tinten, dan hebben we 60 ml modetinten, dus de tuben zijn iets wat kleiner, en nog een keer de 100 ml van de natuurkleuren. Die natuurtinten die hebben we wat groter gemaakt, omdat dat dus de kleuren zijn voor in de salon, omdat die het meest worden gebruikt voor eventueel een grijsdekking. De 60 ml bestaat uit 73 kleuren. En daarbij nog een keer 10 kleuren, dus van elke kleurhoogte, vanaf de kleurhoogte 1 tot en met de kleurhoogte 10. Plus daarbij nog een keer een aantal geltoners. De geltoners bestaan uit 3 kleuren. Deze zijn PPD-vrij en ook nog een keer ammoniumvrij. Het geeft ook een extra glans ook in het haar. De ontwikkelaars die we hebben bestaan uit een 10, een 20, een 30 en een 40 volume. Dat houdt dus in, het is een 3, 6 of 9 of 12%. Eentje die er los bij staat, is onze no lift. No lift, dat betekent dus dat dus niet het haar gaat oplichten. Hij kleurt alleen maar in. Het mooie van een no lift is dat hij nog een keer extra zuur is gemaakt. En daardoor kun je ook een demi-kleuring mee maken. Dat betekent dus dat je niet apart je permanente kleur hoeft te hebben, of je demi-permanente kleur hoeft te hebben. Dus dat scheelt ook heel veel voorraad in de kasten. De oplichtende kleuren die we hebben, dat zijn dus de Speed Bleach, dat is een witte stuifvrije poeder, en de Speed Plus. Deze kan nog een keer extra verhelderen tot 7 tinten. Als laatste nog een keer de Speed 2. Dit is een hele zachte crème kleuring die kan oplichten tot 5 tinten. Maar wat zijn dan de voordelen van Headpaint te overstaande van andere kleurmerken? Er zijn ontzettend veel kleurmerken op de markt. Waar je rekening mee moet houden is dat Headpaint oorspronkelijk dus komt uit Australië. In Australië leveren mensen heel veel buiten, heel veel in het water en ook heel veel in de zon. Dit zijn allemaal elementen waardoor je kleur dus sneller kan teruglopen. En daar moet ook echt rekening mee gehouden om te kijken van hoe kunnen wij dus het beste onze kleurmoleculen het beste kunnen behouden in het haar. Daarbij is nog een keer 90% organisch. En juist omdat het dus organisch is, betekent dat de kleurdeeltjes niet zijn ingespoten met chemicaliën. Dus die chemicaliën krijg je dus niet in je haar. En dat zorgt er ook voor dat je kleur langer houdbaar is. Het ammoniaksysteem is ook een keer aangepast. Want hoeveel procent zou er ongeveer in een tuba verf zitten? De meeste mensen denken ongeveer 20-30%. Maar het is veel lager. Het is echt maar 1-3%. Heb je bijvoorbeeld een hele donkere kleur, dus een kleurhoogte zwart, zit er maar 1% ammoniak in.
Bij een kleur 6 is dit 2%. En bij de lichte kleuringen is het zeg maar dus 2,8 tot 3%. Maar hoger ook niet. Ontwikkelaars en nog een keer de booster. Die booster zorgt er nog een keer voor dat je haar zeg maar, dus wordt opgelicht door een kleuring heen. Een hele zachte kleuring. De roodtinten en de kopertinten zijn ontzettend intensief van fudge. Dat is wel echt degene waar ik het meest verbaasd over was. Hetgene wat je zeg maar, ziet met de kopertinten is dat ze ook echt intensief koper zijn en dat ze ook een hele lange tijd ook houdbaar blijven in het haar. Geltoners, vertelde ik al eerder, die hebben dus geen ammoniak in de kleuring zitten en zijn nog een keer PPD-vrij. Het zijn lange houdbare kleuren en we hebben nog een keer een 12-serie. Dit noemen wij dus de Ultra Lift blonde kleuringen. Het mooie van de headpaint merk ik zeg maar dus dat zeker het mengen, vooral zeg maar ook nog een keer met de ontwikkelaar, met de catalyst, dat hij heel erg cremig is en heel erg rijk is. Dat is heel erg fijn om het opbrengen. En daardoor merk je ook dat de kleur ook gewoon veel beter wordt geabsorbeerd in het haar. De No Lift, zeg maar dus een demi-actieve activator, die zorgt er nog een keer voor dat het haar wordt afgesloten en dat het haar heel erg zacht inkleurt, waardoor je nog een keer een extra glans en langere houdbaarheid hebt. De shadows, dat zijn kleuren die kunnen heel erg mooi ingekleurd worden door bijvoorbeeld lowlights. Die shadows hebben ze speciaal ontwikkeld om lowlights in het haar te kunnen maken, zonder dat de kleur groen gaat worden. En voor de meest matte en koele kleuren hebben we nog een keer de Ash Infusions. Dat bestaat bijvoorbeeld uit een graniet, zeg maar echt gewoon een graphite, een donkere grijze kleur. Een parelmoer blauw kleur, om juist het oranje uit het haar weg te kunnen halen. En nog een keer lichte tonen op een rosé kleur. Maar wat zit er nou eigenlijk in de tube verf? Als we kijken naar een tube verf, zit er dus allereerst je kleurdeeltje zit erin, dus je pigmenten. Je ammoniak zit erin, want het moet het haar kunnen openen om in te kunnen kleuren. En ammoniak is een gas, dus dat is hetgene wat je ruikt, maar een heel laag percentage. Plus daarbij nog een keer je verzorging en je emulgator. Nu gaan we even kijken dus naar de verzorging. We zijn natuurlijk al, het is 90% organisch. Dus het is dus niet ingespreid met chemicaliën voor de kleurdeeltjes. Kijken we naar de verzorging die erin zit, is allereerst zeg maar, dus een rijstproteïne aanwezig. En wat is er nou zo bijzonder aan de rijstproteïne? Kijk naar één kleine rijstkorrel, dan kan die 5 keer zoveel meer vocht opnemen als zijn eigen gewicht. Dat is heel erg bijzonder. En daardoor kan het zeg maar, dus tijdens het kleuren continu zeg maar, het vocht zeg maar, reguleren. En zul je ook merken dat je kleur minder snel gaat uitdrogen. Tarwekiemolie, dat zie je dus hier. De tarwekiemolie is nog een keer verrijkt met vitamine E. En wat doet nou vitamine E in het haar? Die zorgt dus voor een extra bescherming, maar ook herstel. Je haar heeft natuurlijk wel wat te lijden tijdens een kleuring. En direct met die tarwekiemolie zorgt u ervoor dat het haar herstelt. En erbij nog een keer een extra vitamine B eraan toevoegt. Want dat maakt het haar ook weer sterker en krachtiger. Iets wat het haar dus weer zachter weer maakt, dat is dus weer je moerasbloem. En die moerasbloem moet je maar denken dat het een heel zacht blaadje is. Dat moet je een beetje vergelijken als een orchidee. Je voelt een beetje dat boterlaagje eroverheen zitten. En dat heeft deze moerasbloem dus ook. Tijdens het kleuren zorgt u dus ervoor dat de hoofdhuid minder geïrriteerd raakt, dat het makkelijker te emulgeren is en dat de hoofdhuid beter kan ademen. Dus mensen zullen minder snel een irritatie ervaren, plus daarbij nog een keer meer glans in het haar. Als we kijken naar een tube verf. Een tube verf moet een wat hogere pH-waarde hebben, want hij moet het haar kunnen openen. De pH-waarde van een tube verf van Headpaint zit op nummer 9. Ons huid en haar zit ongeveer op een 4,5, 5,5. Dus het is een behoorlijke stap om zeg maar, dus je huid en haar te kunnen openen. Het mooie van ontwikkelaars, dus daarom moet ook dus een catalyst van fudge, die zorgt ervoor dat de zuurwaarde heel erg laag is. Dat kan je een beetje vergelijken als een masker. Stel nou voor, ik ga mijn haar dus wassen. Ik was mijn haar, dus dan was ik dus schoon. En daarna gebruik ik nog een keer een masker met een pH-waarde 3,5. Dan voel je gewoon direct dat je haarschubben is worden gesloten. Kijken we dus naar de pH-waarde van onze ontwikkelaars, dus de catalyst, zit het op een 2,8 tot en met een 3,5. Die 2,8, dat is dus je no lift, dus je 1,5%. En die pH-waarde 3,5, die zit op 12%. Maar dan nog is het nog net zo zuur als een masker. Dus dat is echt heel erg bijzonder van deze kleurrange. Het voordeel daardoor is, stel dat voordat ik zeg maar dus mijn pH-waarde nummer 9 heb van de tube waar het haar dus wordt geopend, ik ga het mengen met een zure ontwikkelaar, dan zal die ongeveer gemiddeld uitkomen op een pH-waarde nummer 6. Dat is net even iets alkalischer als je huid en haar, maar niet zo heftig als de meeste kleuringen.
Hier laten we dus maar zien hoe het kleurenboek is opgedeeld van Headpaint. Het is een vrij groot kleurenboek wat ik jullie laat zien. Dit boek. Je ziet hierbij alle kleuren. Ik pak hem eventjes erbij. Alle kleuren die zijn opgedeeld vanuit de natuurkleuren tot de meest warme kleuren en nog een keer de mixtinten en de creatieve kleuren. Deze laat ik jullie eventjes van dichtbij zien. We zien allereerst dus de kleurhoogtes. De kleurhoogtes zijn opgedeeld vanuit de kleurhoogte 10 tot en met de kleurhoogte 1. Dus we gaan bijvoorbeeld van een zwart naar een kleurhoogte 3, dus een donkerbruin, naar een 4, naar een bruin, lichtbruin, donkerblond, blond, lichtblond, zeer lichtblond en als laatste nog een keer de ultralichtblond, de kleurhoogte 10. Ook met het ammoniaksysteem. Hier houden we dus in dat hier maar 1% aan ammoniak in zit. Bij de kleurhoogte 6 is het maar 2% en bij de kleurhoogte 10 is het 2,8%. Kleuren die worden aangegeven, bijvoorbeeld een dubbel nultint, dat geeft dus aan dat de kleur extra intensief is met inkleuren. En daarbij heeft net even wat extra ammoniak erin zitten om het haar beter te kunnen openen. En dat zorgt ook voor een betere grijsdekking. Ik pak even dit overzichtje erbij. Wat je ziet als eerste zijn dus de kleurhoogtes. Daarna heb je nog een keer de punt. En achter de punt wordt aangegeven wat voor kleurkarakter erin zit. Bijvoorbeeld, ik heb een kleurhoogte 6, een donkerblond. En daarbij zit nog een keer een komma 1 erin. Dat betekent dus dat ik een askleur in mijn donkerblonde kleur heb zitten. Hier zien we het complete overzicht dus van de headpaint, van alle kleuren die we hebben. Hiervoor wordt aangegeven hoeveel tinten we hebben van ieder karakter. Dus bijvoorbeeld van de natuurkleuren heb ik dus 9 natuurtinten. Dus mijn kleur vanaf mijn kleurhoogte 1 tot en met 10. Alleen de kleurhoogte 2 die ontbreekt. En waarom is dat? De kleurhoogte 2 is zo diep van kleur dat een kleurhoogte 1 of een kleurhoogte 3 heel veel op elkaar lijkt. Met de astinten dan zien we dus de punt 1. Dus dat betekent dus dat ik dus mijn kleurhoogte heb, plus erbij nog een keer een toegevoegd karakter, de komma 1. Ik pak deze even erbij. Hier zien we de astinten. We hebben dus de 10.1, de 9.1, de 8.1, de 7.1, de 6.1 en de 5.1. Dat zijn al onze kleuren. De kleuren ogen misschien ook iets donkerder, maar dat komt dus omdat astinten ook het licht dus absorberen. Met de violetkleuren hebben we bijvoorbeeld de comma 2, dus de paramourkleuren, de lichte tonen. En nog een keer de diepe kleuren, de violet. De 5.22 en de 4.22. En met de rosé gouden kleuren hebben we bijvoorbeeld dus een 23. Dit houdt in dat er een paramour en goud in zit. Het mooie van de 0,23 tinten is dat er iets van een rosé in zit, waardoor bij ieder huidtype dus heel goed past. Ik pak eventjes erbij. Hier kun je een beetje zien wat de glans geeft van een 9,23 of een 7,23. De punt 34 wordt er aangegeven met een goudkoper. En die goudkoper die laat zien dat hij heel erg bescheiden en rustig goud is van kleur. Dat noemen we dus de maple tinten. Hier is alles opgedeeld met een goud en een koper. En aan deze kant is de mahonie tint wat meer aanwezig. Dus iets wat diepere tinten en iets wat intenser. Ook de mahonie tinten zijn opgebouwd uit een rood en een violet. Wil je nou naar een hele intensieve kleur toe gaan, naar violet, dan hebben we hier nog een keer de cyclaamkleuren. Een punt 26. Je ziet direct dat de kleuren, ik kwam even met het licht wat beter erbij, dat die net even wat intensiever is qua violet. Violet is altijd heel erg moeilijk om te laten zien in een kleuring met het licht. Maar het zijn echt hele mooie kleuren. Zometeen laat ik jullie er wat meer over zien. Punt 73 wordt aangegeven met wat koelere bruin tinten. En dan hier onderaan nog een keer dus de ultralichtblonde kleuren. Die ultralichtblonde kleuren die kunnen dus verhelderen tot 4 tinten. Deze laat ik jullie zo meteen ook even zien op het moment dat we verder gaan praten over de 12 serie. De shadows is inderdaad ook iets wat losstaat van andere kleuren. En die kunnen dus heel goed inkleuren over blond haar heen. Kijken we nog een keer naar extra intensieve kleuren. We hebben bijvoorbeeld dus de punt 34 en de punt 66. Zeker met de kopertinten zie je al direct de glans ook daarin zitten. En de kopertinten blijven ook echt heel goed zitten in het haar.
De booster is zeg maar een kleurloze kleur. Die kan dus lichte kleuren door het haar heen. En de intensifiers moet je dus maar denken aan de extra mixkleuren. Die mixkleuren bestaan bijvoorbeeld uit een blauw mix, een rood mix, een koper en nog een keer een geel mix. En daarnaast zie je nog een keer de booster, dus de witte kleur. Onze ontwikkelaars die bestaan dus uit een no lift, dus 1,5%, een 3%, een 6%, een 9% en een 12%. Hieronderaan wordt aangegeven het aantal volume. Dus een 10 volume, een 20 volume, een 30 en een 40 volume. En waarom is dat nou eigenlijk? Internationaal praten we dus meer over volumes. Dus alles buiten Europa om, daar wordt meer gesproken over volumes. En juist weer meer in Europa, daar praten we dus weer meer over procenten. Die no lift is zeg maar dus ontwikkeld om het haar zeg maar dus in te kunnen kleuren en om af te kunnen sluiten. Zou een no-lift dus grijsdekkend zijn? Nee. Want hij moet het haar kunnen openen om die grijsdekking dus te kunnen bereiken. Maar juist om lengte en punten op te kunnen frissen, of om een lange houdbaarheid te maken, daarvoor kan je no-lift heel goed dus gebruiken. Dit noemen we een demi-permanente kleuring. Dus dat houdt in dat je het haar dus niet hoeft te openen, alleen het haar ook in te kleuren. Dit betekent dus dat je dus niet apart zeg maar dus en een demi-kleuring hoeft te hebben, dus bijvoorbeeld je spoelingen en nog een keer je permanente kleuringen. Met headband kun je dit allebei dus bereiken. Het mooie ervan is, omdat het dus wat extra afsluit, daardoor zal je kleur ook minder snel vervagen, dus in lengte en punten. Hij houdt het haar ook weer gezond, omdat hij niet onnodig het haar hoeft te openen. En daarbij zeker dus, wat we al eerder vertelden, voor lengte en punten wordt no-lift ook heel vaak gebruikt. Let wel op. Mocht het haar nou heel erg poreus zijn, pak dan liever ook één tint lichter in het haar. Met de no-lift. Dus wat doet deze no-lift nou eigenlijk? Het zijn hele kleine onontwikkelde kleurmoleculen. En wat houdt het nou in? Als we kijken naar een tube verf, dan zijn die kleurmoleculen nog onontwikkeld. Dat betekent dus dat de kleur wit uit de tube komt. Deze kleurmoleculen zijn heel erg klein. Dus ze kunnen heel goed zomaar inkleuren op de schacht van het haar. Bij elke wassing kan het zeg maar dus zijn dat deze kleurmoleculen dus nog wat kleiner gaan worden. En daardoor kan je dus gelijkmatig dus haar de kleur uit het haar spoelen. Mijn ervaring is wel dat op het moment dat je gewoon heel erg mooi diep en bruin in bent gekleurd, dat de kleur ook gewoon geleidelijk vervaagt op een hele mooie subtiele manier. Je hoeft dus niet bang te zijn dat die groen of grauw of te licht gaat worden. Doordat de no-lift alleen maar inkleurt, heeft hij ook een hele korte immertijd. Hij hoeft alleen maar 20 minuten alleen maar in te kleuren in het haar. Iets wat dieper het haar ingaat, dat zijn de ontwikkelaars vanaf een 3% tot en met een 12%. Je ziet bij deze verpakking ook dat de 3% wat dieper is van kleur. En hoe lichter het, zeg maar, dus het haar zeg maar, dus wordt, hoe lichter ook dus de veeg op de fles wordt. Dus voor het oog is deze heel erg makkelijk herkennen. Ook hierin is het zeg maar, dus zo, door de kleine kleurmoleculen wordt het zeg maar, dus eigenlijk gewoon ontwikkeld in het haar. Je mengt dus een kleur met een oxidatie, daardoor wordt het dus geactiveerd, haarschubben worden geopend en geleidelijk aan worden deze kleurmoleculen dus opgenomen in het haar. Het verwijdert dus ook dus een natuurlijke pigment. We kennen natuurlijk allemaal het haar, tenminste het verhaal wel, dat er dan dus veel warmte bij vrijkomt. Hoe hoger je oxidatie pakt of hoe lichter je kleur pakt, hoe meer je ook al zal merken dat de kleur ook dus warmer gaat worden. Juist om een goede concentratie dus te kunnen maken of om dus je inwerktijd dus te gaan verlengen, zul je ook zien dat je kleur ook koeler gaat worden. Op het eerste moment gaat u dus het haar openen. De kleurdeeltjes die dringen zeg maar dus naar binnen. Het blauw pigment verdwijnt vaak als eerste. En dan gaan zeg maar dus de kleurmoleculen zich ontwikkelen. De inwerktijd is vanaf 30 minuten. Dat is dus een beetje 3%. En daarbij is nog een keer zo. Een uitgroei van het haar kun je ook heel goed mee kleuren. Want een uitgroei, daarvan zijn de haarschubben nog heel hard gesloten. En juist daardoor, als je zeg maar dus ervoor gaat zorgen dat iets wordt geopend, dat de kleur zich wel gaat ontwikkelen, pakt de kleur dus ook beter. Nu ga ik jullie iets vertellen wat heel erg bijzonder is. Want zowel je 3%, je 6%, je 9% of je 12%, die kan er dus voor zorgen dat je grijsdekkend bent. En het is per toeval dat ze daarachter zijn gekomen. Doordat de kleurmoleculen zo klein zijn, want ze hebben heel veel rekening gehouden dus met het weer en met de houdbaarheid van de kleur, merkten ze dus ook dat de ontwikkeling zeg maar, ook dus van een grijsdekking ook dus perfect was. Ze merkten dus, normaal gesproken pakken we alleen een 6% voor grijsdekking, maar een 3% die kleurde net zo goed het grijze haar in. Ook met een 9% merkten ze dus dat als ze de inwerktijd gingen verlengen,
dat alsnog je hele goede grijsdekking dus kon bereiken met een 9%. Waarom is het nou zo'n percentage? Een ontwikkelaar bevat zeg maar een aantal procent aan zuurstof. Hoe meer zuurstof er in een fles zit, hoe meer die dus activeert. Een 3% die heeft een vrij lage zuurstofgehalte. Deze ontwikkelt alleen maar dus op dezelfde kleurhoogte. We staan nog voor, ik ben bijvoorbeeld een kleurhoogte 5. En ik ga mijn kleur dus bijkleuren met een 5,3. Dan kleurt dat dus in met 3%. Wil ik dus wat lichter gaan kleuren, dus vanaf een kleurhoogte 5 naar een kleurhoogte 6. Dan kan ik dus kiezen voor de 6%. 1 tot 2 tinten staat hierbij. En waarom nou 1 tot 2 tinten? Een dikke haar zal altijd moeilijker oplichten als een hele fijne haar. Een fijne haar is natuurlijk veel dunner van structuur. Dus hij ontwikkelt zich daar ook veel sneller. Bij een dikke haar heeft hij gewoon een langere weg nodig om dus te kunnen liften. Bijvoorbeeld bij mijn 9%. Ik heb iemand hier 2 tot 3 tinten lichter. Dus een dikke haar zal dus 2 tinten oplichten. En een fijne haar zal 3 tinten oplichten. 12% idem dito. Een dikke haar 3 tinten lichter. En een fijne haar 4 tinten lichter. Wil je dus gaan werken met de 12-serie, dan ga je ook je mengvouding aanpassen 1 op 2. Want je wil meer gaan activeren, dat hij meer gaat liften. En daarin kan je zo met 4 tot 5 tinten oplichten. De mengverhouding van de headpaint is maar opgedeeld uit 1 op 1,5, 1 op 1 of 1 op 2. 1 op 1,5 houdt dus in voor normale kleuring. Dus bijvoorbeeld iemand is niet grijs, denkt een punt moet opgefrist worden. Dan kan je dus gewoon kiezen voor 1 op 1,5. Dat houdt in dat je 40 ml pakt van je kleur en 60 ml pakt van je ontwikkelaar. De 1 op 2 mengverhouding, dat is zeg maar dus vooral zeg maar dus voor de high lift. Want je wil dus meer gaan activeren, je wil meer zeg maar dus gaan liften. Dus daarin pak je dus 1 deel van je kleur en 2 delen van je 12-serie. En wil je nou iemand nou heel erg diep inkleuren, bijvoorbeeld bij een grijze dekking, en je wil je ammoniak extra, dus iets wat verhogen, om die haarschubben extra open te kunnen zetten, dan kies je dus op een 1-op-1 mengverhouding. Dit overzicht geeft zeg maar aan hoe zeg maar, de ontwikkeling zeg maar, is, de inwerktijd van de kleuringen. De no-lift die kleurt alleen maar in, dus 20 minuten inwerktijd. Stel nou voor, ik zou iemand dus gaan kleuren met een no-lift op een kleurhoogte 6. En ik laat het bijvoorbeeld een half uur inwerken. Dan kan het ook echt wel zijn dat die 1 tot 2 tinten donkerder inkleurt. Dus hou je ook echt aan die 20 minuten bij de no-lift. Bij een 3% heeft hij 10 minuten maar nodig om de kleur even te egaliseren. En daarna gaat hij de kleur alleen maar inkleuren. Dan zit je op een inwerktijd van 30 minuten. En ben je dus bijvoorbeeld bij een 6%, dan werkt het als een soort van piramide. Je gaat eerst 2 tinten dus verhelderen. En vervolgens ga je nog een keer de 20 minuten nog een keer het haar inkleuren. Bij 9% werkt het nog een keer wat verder. Hij heeft dus misschien wel 30 minuten dus de tijd nodig om dus te kunnen liften. En nog een keer dus 20 minuten om in te kunnen kleuren. Er staat hierbij 40 tot 50 minuten. Wat ik jullie adviseer is, stel nog voor je wil een warme kleur hebben. Dan heb je dus genoeg aan die 40 minuten. Want hij gaat verhelderen, er komt warmte bij vrij en hij kleurt hem weer iets in. Maar bij koele kleuren zal je misschien wel een wat langere inwerktijd nodig hebben. En zal je dus aan je 50 minuten zitten. Dus bijvoorbeeld, ik kleur iemand met een 9,1. En met die 9,1 zal je dus merken dat hij echt wel die 50 minuten nodig heeft. Met de 12-serie ook. 45 tot 60 minuten. Ik weet dat we het liefst ook in de salon ook willen hebben dat we een kleur gaan kleuren met 45 minuten. Maar als we kijken naar het overzichtje, dan zie je dus dat de 12% eerst dus 40 minuten nodig heeft om te kunnen liften. En daarna moet we nog een keer inkleuren gedurende 20 minuten. Dus zeker daarin zou ik jullie adviseren, doe de inwerktijd op een uur. In deze training, toen ze in het begin van de intro, heb ik al verteld over de verzorgingen van de tubus van headpaint. Wat zat er ook weer in? We hadden ons rijstproteïne, de tarwekiemolie en de moerasbloem. Al deze verzorgingen zitten in al deze tubus, maar ze hebben het nog een keer opgedeeld uit bruintinten, uit roodtinten en blondtinten. Bij de bruintint zit nog een keer een extra salie-extract. En het salie-extract zorgt nog een keer voor een hele rijke brunette kleur en dat de kleurhoudbaarheid ook langer is. Hij zorgt een keer voor extra glans en voeding in het haar. Dit laat zeg maar zien een van onze brunettes. Het is een mooie warme kleur bruin op een 6,77.
Grijsdekking is een heel belangrijk onderdeel met headpaint. En sowieso bij ons in de salon. Als ik zeg maar kijk naar grijsdekkingen, is het belangrijkste het inzetten van de kleur. Maar ook het mengen van de kleur. Hoe beter je de kleur mengt, hoe egaler je emulsie is. En hoe beter dus de kleur zich kan hechten aan het haar. Verleng dus ook je inwerktijd naar 40 minuten. Je ziet hier bijvoorbeeld de No Lift. De No Lift moet je dus niet gebruiken voor een grijsdekking. Want die No Lift die sluit er te veel af. Hij kan niet het genoeg het haar openen of inkleuren. Het bijzondere dus van de headpaint is zeg maar, dat je 1 tot 4 tinten dus kan oplichten op grijs haar. En dat is uniek. De meeste firma's die er zijn, die kunnen alleen maar een grijsdekking bereiken op 6%. En hierbij merken we dus dat we met 3% het grijze haar heel goed kunnen inkleuren. Dat we met een 6% bijvoorbeeld 2 tinten lichter kunnen kleuren en nog een keer een grijsdekking kunnen bereiken. En met een 9 en 12% zelfs tot 3 tot 4 tinten lichter kunnen kleuren met een grijsdekking. Mocht je nou een hele intensieve grijsdekking willen hebben, dan doe je dus de mengverhouding 1 op 1. En anders voor een natuurlijke grijsdekking 1 op 1,5. Belangrijk met de grijsdekking is, neem fijne afdelingen op. Hoe fijner je werkt, hoe secuurder je werkt, hoe beter je grijsdekking zal zijn. En ook daarbij, zorg ervoor dat je de kleur niet te veel lucht gaat geven. Op school hebben we altijd geleerd om juist extra lucht te geven aan de kleur, want dan wordt die beter geactiveerd. Maar juist een grijsdekking moet echt gewoon goed dik ingekleurd worden voor een meer dekkracht in het haar. De inwerktijd met een 3% is dus bijvoorbeeld 30 minuten. Met een 6% ook 40 minuten. Allebei 40 minuten. Met een 9% ga je dus de inwerktijd al wat meer verlengen naar 40 tot 50 minuten. En als allerlaatste nog een keer met je 12%, dus 60 minuten. Dit overzichtje laat dus maar zien hoe met een 7,34 het beste grijspercentage kan bereiken. Stel voor, je hebt iemand die 0 tot 30% grijs is. Dat houdt dus in dat jullie daardoor dus geen extra natuurtint hoeven te gebruiken. De kleur die de klant heeft gekozen is een 7,34. Dit is dus een 7,34. De kleur is opgedeeld uit een blonde ondergrond, zeg maar dus een blonde kleur, met erbij nog een keer goud en je koper als toegevoegd karakter. Is deze klant bijvoorbeeld 30 tot 50% grijs, dan is het zeg maar dus zo dat de kleur zeg maar dus een natuurkleur nodig heeft. Maar het is niet heel erg grijs. Er zijn meer donkere haren zeg maar, aanwezig in plaats van hele witte grijze haren. Je kiest dan dus voor 2/3 voor je gewenste kleur, dus de 7,34, en 1/3 van je 7,0. Mocht je dus 40 ml kleur klaarmaken, pak je dus 25 ml van je 7,34 en 15 ml van je 7,0. Is iemand dan dus gemêleerd grijs, half om half, dus je ziet evenveel witte grijze haren als donkere haren, dan kies je dus om half ook met je mengverhouding. Je pakt dan dus 20 ml van je 7,34 en 20 ml van je 7,0. En is iemand dan dus helemaal wit-grijs van kleur, dan pak je dus 1/3 van je gewenste kleur en 2/3 van je basiskleur. Dus dan is het 15 ml van je 7,34 en 25 ml van je 7,0. We hebben ook nog een keer een extra dekkende kleur. Dat is dus de 7,00. En ook met je mengverhouding. Mocht je dus een natuurlijke dekking willen hebben met je grijsdekking, kies je 1 op 1,5. Maar wil dat de kleur erg intensief wordt ingekleurd, dan kies je dus 1 op 1. Dus 1 deel van je ontwikkelaar en 1 deel dus van je kleur. Met die grijsdekking dus ook. We hebben dus de 0,00 tinten. Die pak ik even erbij. De 0,00 tinten zijn zeg maar opgebouwd vanuit een kleur 9,00 tot een 4,00. Deze 0,00 tinten die bevatten nog een keer een extra pigment. Dus ze kleuren dus wat dieper in op het haar. En ook daarbij ammoniaksysteem is ook iets wat hoger. Als we kijken naar bijvoorbeeld de kleur 6, dan heeft de kleur 6 heeft 2% aan ammoniak erin zitten. Maar als we dus kijken naar de 6,00, dan zit er 2,2% aan ammoniak in. Dus ik kan net even extra open in haar. Kies niet alles standaard voor je 0,00 tinten. Want als je zo gaat kleuren met hele warme kleuren, dan adviseer ik juist om je natuurkleuren te gebruiken. De 6,0 of 7,0. Maar wil je dus een wat koeler bereik hebben of een intensievere kleuring, dan kies je dus voor je 0,00 tinten. Bij de laatste persoon dus ook. Iemand is bijvoorbeeld 75 tot 100% grijs. Dan kan je dus kiezen voor 15 ml van je 34 en 25 ml van je 7,00. En dit kleurt dus in met 3%. Dat is misschien even nieuw. Want de meeste firma's werken dus met 6%. Omdat de kleur zoveel moet geactiveerd worden om in te kunnen kleuren.
Bij HandPaint is het dus zo, de kleurmoleculen zijn zo klein van structuur, dat ze heel goed kunnen inkleuren op grijs haar. Ik moet ook zeggen dat HandPaint ook mij echt gewoon niet in de steek heeft gelaten met een grijsdekking. En dat werkt echt heel erg fijn. Wat je zo moet zien met deze 3% is dat hij alleen maar inkleurt over die witte grijze haren. Dus daarom adviseren we ook, als iemand dus meer dan 80% grijs is, dus heel veel wit haar heeft, kies dan dus altijd voor je 3%. Heel soms maak ik ook eventueel een keer met 3 en 6% met elkaar, zodat er nog een keer extra wordt geactiveerd. Maar geloof me, die 3% is echt sterk genoeg. Voor de roodtinten en de kokertinten, daarin kiezen we wel een natvorm op hoge activator. Waarom is dat? Dan zie je wat meer sprankeling terugkomen en wat meer karakter terugkomen in het haar. En over de sprankeling en de roodkleuren, daar gaan we nu even over in op deze roodkleuringen. Wat ik al vertelde, we hebben onze zording in onze tube zitten. En iedere firma, tenminste laat ik zeggen naar de brunettes, we hebben de rood en we hebben de blond tinten. En bij de roodtinten hebben ze dus gekozen als extra verzorging de granaatappel. Hoe zit het nou met roodkleuringen? Roodkleuringen die kunnen zeg maar dus gaan vervagen na een langere tijd. Of ze kunnen ook wat bruiner gaan worden na een langere tijd. De kleur gaat eigenlijk een soort van roesten. Dan kan je vergelijken bijvoorbeeld met een peer. Ik heb een peer die snijdt door midden. Ik stel hem open aan de zuurstof. En hij gaat dus bruin worden. Een aardbei bijvoorbeeld, stel ik die zeg maar open aan de zuurstof. Dan gaat hij steeds dieper worden. Maar die felle kleur aardbei, dus die rode kleur, die verdwijnt. Als ik dus een citroenzuur ga gebruiken. Die citroen die zorgt er dus voor dat die oxidatieproces dat die dat dus tegengaat. Dus die kleur van de peer of van de aardbei die blijft veel langer behouden. Daarna hebben ze dus gekozen voor een zuur zoals de granaatappelolie. Het heeft een beetje een zoet-zure smaak en daarbij heeft het nog een keer het roodpigment erin. En dat zorgt er dus voor dat je rood- en kopertinten en citraankleuren ook veel langer blijven behouden. De kleuren die we hebben bestaan onder andere uit de kopergoudtinten, de roodtinten en de violetroodtinten. De 99-43 wordt dus aangegeven met een dubbel getal. Dat dubbele getal dat houdt zeg maar in dat die extra intensief is van kleur. Ik pak hem even erbij. Hier zien we nog een keer dus de reflectie van de kopertinten. 99-43 is dus opgebouwd uit de kleur van 9. Extra meer intensieve kleurdeeltjes met koper erbij. En dat houdt ook in dat de kleur ook heel goed blijft zitten. We hebben nog een keer de 77-43. En als laatste nog een keer de 66-43. Van de rode kleuren hebben we twee verschillende tinten. Waaronder dus een kleur de 8. De 88-66. En dat is echt een brandweerrode kleur. En nog een keer de 66.66. En van de cyclaankleuren zien we nog een keer hier nog een keer de violet. De cyclaankleuren zijn wat meer opgedeeld uit een rosé-violet kleur. Kopertinten zien dus heel mooi fris en heel erg intensief dus uit. Roodtinten zijn heel erg diep, maar ook heel erg fel. En de cyclaankleuren moet je maar dus kijken dat de donkere kleuren wat meer zijn opgedeeld echt uit een violet. En juist dat de lichtere kleur, de 77.26, dat die wat meer naar een rosé-violet toe gaat. Doordat de Osrock Reds dus een extra dubbel pigment in hebben zitten, kleurt hij ook wat dieper in. Bijvoorbeeld, ik pak hem eventjes erbij, de 99-43. Die heb ik dus hier. En hier bijvoorbeeld zie ik dus de 8,4. Ze zijn bijna even donker. Dus vergis je dus niet daarin dat de kleur heel erg veel meer licht geeft, maar dat hij echt heel erg diep inkleurt. Je zal je oxidatie daardoor ook wat hoger moeten pakken. Want doordat je hem wat hoger pakt, geeft hij meer reflectie en komt er ook dus weer meer warmte vrij. De 10 volume gebruiken we alleen maar om in te kleuren. Je ziet ook dat we hier ook dus niet de No Lift gebruiken met de Osrock Reds. Want anders wordt de kleur gewoon dus te diep van kleur. De 15 volume die is dan dus bedoeld voor dezelfde kleurhoogte. Waar bestaat die 15 volume nou uit? Uit één deel van je 3% en één deel van je 6%. En ook de inwerktijd wordt dan dus verlengd naar 40 minuten. Met je 6% kan je dus één tintje lichter gaan. Dus geen twee tinten lichter. En met je 9% kan je dus twee tinten lichter gaan. Uiteindelijk nog een keer met je 12% kan je nog een keer drie tinten lichter kleuren. Met de blond tinten is het weer anders opgedeeld. De blond tinten hebben weer een andere verzorging erin zitten als je bruin of je rood kleuringen. De blond tinten die zijn opgedeeld uit een violet tricolor flower.
Dus dan moet je maar denken dat je een tuin hebt vol met paarse violen. En daarin zijn alle paarse violen dus eruit geplukt. Deze zorgt nog een keer voor een extra mattering. En zeker iets waar Fudge heel erg bekend mee is, is dus de Clean Blonde Shampoo. Juist het violet wat daarin wordt gebruikt is zo mooi en helder van kleur, dat ze dat ook weer hebben teruggebracht in onze blondtinten. Wat het dus is met de ultralicht blondtinten. Deze bestaan uit 5 verschillende kleuren. We hebben onder andere een 1213, wat meer een champagne kleur, een 1223, een 1212, de meest koele kleur, de 121 en de 120, de natuurlijke kleur. Bij deze 12-serie is het dus zo dat er nog een keer een extra vitamine E erin zit. De vitamine E die zorgt er nog een keer voor dat het haar dus extra wordt beschermd en ook weer wordt hersteld tijdens het kleuren. De Prism Plex zit er nog een keer in. En denk maar aan als het woord plex in een product zeg maar zit, dat betekent dus dat dit haar herstelt tijdens het kleuren. De Ultralift Blond tinten kunnen oplichten tot 5 tinten. En daarbij zit nog een keer een extra glans in het haar. Denk maar dat blonde haren het veel moeilijker is om daar een glans in te kunnen verwerken als een hele diepe bruin tint. Hoe meer glans er in het haar zit, hoe gezonder het haar lijkt. Dit zijn dus de kleuren dus die we hebben van de Ultralift Blond. Ik pak ze even erbij. We hebben hier dus een 12-0, een 12-1, de meest koele kleur de 12-12, een 12-13, een champagne kleur en nog een keer de 12-23. Dat is wat meer een rosé tint in het haar. Het kan ons oplichten op een dikke haarsoort tot 4 tinten. Of eventueel nog een keer tot 5 tinten, nog een keer op een wat fijnere haar. De mengverhouding van de 12-serie is 1 op 2. Dus je gebruikt 1 deel van je kleur en 2 delen van je 9 of je 12%. Met een 3 of 6% is de 12-serie ook niet voor bedoeld. Want hij moet het haar echt op kunnen lichten en anders kun je gewoon kiezen voor je andere kleuringen. De inwerktijd vertelde ik al eerder. Belangrijk is zeg maar dat bij een 12-serie dat je zeker wel een uur hanteert. En het is misschien even anders inboeken. Je kan bijvoorbeeld een klant bijvoorbeeld kleuren met de 12-serie en tussendoor 2 klanten knippen. Of bijvoorbeeld, je kan bijvoorbeeld de eerste klant die gaat kleuren met de 12-serie als eerste wassen. Je gaat de klant gaan knippen. Je gaat het drogen, niet te warm met de föhn. En vervolgens maak je nog een keer de 12-serie aan. Dan zal je ook merken dat je bereik ook veel beter is en ook het behoud van de kleur ook veel beter wordt. Dit model wat je ziet heeft 100% natuurhaar. Uniek, want haar haar had een lengte van 90 centimeter. Dat betekent dus dat ze echt jarenlang niet haar haar had gekleurd. Ze had hier een lengte en zeg maar, de lengte en punten zijn als eerste zeg maar, ingezet met de 12-serie. Dat hebben ze gedurende 30 minuten laten inwerken. En daarna hebben ze nog een keer de aanzet nog een keer ingekleurd en nogmaals nog even de lengte en punten bijgesmeerd. En dat nog een keer een uur in laten werken. Je bent al een hoop product kwijt met zo'n lengte, maar het resultaat mag er zeker zijn. Je ziet hier zeker hoe mooi zeg maar, dus, en mooi en fris die 12.12 is in het haar. De booster is weer iets anders. De booster is een kleuring die zeg maar, dus lichter kan kleuren over wat donkere haar heen. Dit model laat dan ook heel goed zien wat een booster doet. Ze heeft een diepe aanzet, een middenkleur en lichtere punten. Het geeft ook echt een extra sunkist effect. Wat zijn ammoniakgehalte is, is iets wat hoger, een 3.2. Dus bijvoorbeeld door gekleurd haar heen kan die dus lichter kleuren. Tot en met een kleurgehalte 5. Ben je nou bijvoorbeeld donkerder van kleur, bijvoorbeeld een kleurgehalte 4, of 3 of 2 of 1, dan heeft hij niet genoeg de kracht om daar lichter in te kunnen kleuren. Denk er ook aan dat met de booster, dat je ook, zeg maar, ook echt iets nodig hebt zeg maar, om nog een keer extra te kunnen opliften. En dat je je percentage ook wat hoger moet pakken. Dus stel dan voor een dikke haarsoort, ik wil 1 of 2 tinten lichter gaan, dan kies ik dus voor mijn 6%. Wil ik dus voor mijn 2 of 3 tinten lichter gaan, dan kies ik dus voor mijn 9%. 3% gebruik ik niet, eigenlijk zelden. Omdat hij dan niet genoeg zeg maar, de kracht heeft om op te kunnen lichten. Maar hij is veel milder als een blondering. Je kan er ook bijvoorbeeld voor zorgen om die kopertinten extra fel te kunnen maken. Dat kan dus bijvoorbeeld door de 000 booster te gebruiken, 10 ml, en daarbij nog een keer de 6,4. Dus zeker bij mensen weet je, van die kopertint iets wat dieper is geworden in lengte en punten, is het heel erg mooi om dus die 6,4 dus te kunnen gebruiken. Kijken we naar de Ultralift Blond tinten. De Ultralift Blond tinten die zijn zeg maar dus bedoeld om het haar nog een keer extra boost te kunnen geven en extra lifting van 1 tint.
Door die booster krijgt hij een extra boost van zuurstof en zal hij ook meer gaan oplichten. Je mag die booster 50% dus vervangen in je 12-serie. Dus bijvoorbeeld 15 ml van je booster en 15 ml van je 12-1 of 12-12. Nu is het wel zo dat als je de booster gaat gebruiken, dat er wel meer warmte bij vrijkomt. Dus je mag eventueel nog een keer een toevoeger doen van je toners. En die toners komen zo meteen nog even op. Van het lichte kleuren gaan we nu over naar donkere kleuren. Dit is een bijzonder onderdeel van Headpaint, de shadows. De shadows waren voor mij compleet nieuw. Ik had geen idee wat het was en wat het deed. Er stond een S voor het getal en daarbij geeft het zeg maar aan wat voor kleurhoogte het dus heeft. De eerste keer dat ik de shadows heb gebruikt, heb ik 5 keer gekeken of ik wel de goede tube had gebruikt. En waardoor komt dat? De kleur heeft zoveel pigmenten dus erin zitten, waardoor het lijkt alsof de kleur enorm donker wordt. Ik had bijvoorbeeld een shadow gebruikt als een lowlight op een kleur 8. En toen ik dat had gedaan, ik had het gemengd met mijn shadow kleur en mijn 3%, geloof me, het leek bijna een kleur 5. Dus ik schrok behoorlijk. Het mooie ervan was, op het moment dat ik begon uitspoelen de kleur, dan zag ik al meteen al zeg maar dus de karakter terugkomen. Ik zag een hele goede, egale kleur in de lowlight dus terugkomen. En daarin, toen ik het haar ging drogen, had die klant ook een hele goede kleur lowlight, zonder dat het te groen of te as wordt van kleur. Vervolgens is het nog een keer zo, dat met die lowlights de klant ook veel langer plezier heeft, omdat die lowlights van de shadow serie een veel langere houdbaarheid hebben. En hiermee is het echt een deuropener. Het bijzondere van de shadows is dat die 100% succes heeft op alle modellen. Dus mocht je dus de shadows gebruiken voor de eerste keer, schrik niet hoe donker die wordt, of als je hem gaat uitspoelen, maar als je gaat drogen de kleur, ben je echt verliefd op de shadows. Bij de shadows zit nog een keer een extra verzorging. Die verzorging bestaat bijvoorbeeld uit een groene thee en je arganolie. Een groene thee is een perfecte antioxidant, dus je houdt dus heel veel zuurstof dus tegen, wat dus zeg maar de kleur vervagen doet verminderen. En die arganolie die zorgt dus ervoor dat die kleur dus weer heel erg goed houdbaar dus maakt en dat het haar dus ook weer verzorgt tijdens het kleuren. Het bijzondere van de arganolie is dat die zeg maar dus zo klein vermengd kan worden als een ion. En de ion is nog kleiner als een molecuul. En jouw kleur is een molecuul. Dus zelfs daardoorheen kan die nog verzorgen tijdens het kleuren. Dit zorgt ook weer voor extra glans en verbetering en houdbaarheid van het haar. Ook met de shadowkleuren kan je ook heel erg goed voorpigmenteren. Of bijvoorbeeld het toevoegen om iemand weer donkerder te kunnen kleuren. Mijn ervaring met Headpaint is ook dat de kleuren ook niet snel groen worden of snel groen teruglopen. En dat vind ik heel erg fijn om mee te werken. We hebben 3 verschillende kleuren. We hebben een S5. Dat staat zeg maar dus voor een shadowkleur op een nummer 5. Dit is een kleur 5 en komt ongeveer uit op een 5,3. Dus stel nog voor, ik heb iemand met heel blond haar. En ik ga die persoon zo dus kleuren naar een kleur 5, dan kies je dus voor je S5. Dit zijn dus de shadows. Je ziet hier dus een blonde lok, zeg maar een blonde streng. En in die blonde streng zie je nog een keer zeg maar dus het donkere er nog een keer tussenin zitten, op die kleur 5. De S8 is weer aangegeven op een S8. Dus het is zeg maar dus een blonde streng haar. En daarbij nog een keer een lowlight op een kleur 8. En als laatste nog een keer, misschien wat lastiger te zien door het licht, maar de S9 is zeg maar dus opgebouwd uit een blonde lok, wat je zeg maar ziet op een kleur 10. En daarin is het haar dus ingekleurd met een S9. Zeker voor de mensen die op vakantie zijn gegaan, waarvan de kleur wat groeniger is geworden, wat grauwiger is geworden, is die S9 echt heel fijn om mee in te kunnen kleuren. Maar we missen wel een aantal kleurhoogtes. We missen bijvoorbeeld een 6,3 en een 7,3. Want sommige mensen willen ook zeg maar een lowlight hebben op een kleur 6 of een kleur 7. Die shadow kan je onderling ook weer met elkaar mengen. Ik kan bijvoorbeeld een S5 pakken met een half deel S8. Als ik het half om half dus met elkaar ga mengen, kom ik ongeveer uit op een kleur 6. Wil ik nou uitkomen op kleur 7, dan pak ik dus 2/3 van mijn S8 en 1/3 van mijn S5. Hiermee is het zeg maar dus zo dat je zeg maar dus minder pakt van je kleur 5, omdat deze meer verzadigd is met pigmenten. En op die manier kom je dus uit op een 7,3. Het kan bijvoorbeeld ook zijn dat je zegt van nou, ik wil eigenlijk wel heel graag een lowlight maken in het haar, maar ik wil niet dat hij dus te
goud wordt. Daarbij kan je nog een keer ervoor kiezen bijvoorbeeld om een S8 te mengen met een 8-1. Dan heb je gewoon een hele mooie, coole lowlight in blond haar. De shadows zijn alleen maar ontwikkeld om in te kunnen kleuren. Dan kan je twee keuzes maken. Of je pakt bijvoorbeeld je No Lift, of je pakt je 3%. Wanneer maak je nou welke keuze? Stel me voor, ik ga iemand kleuren met high-end lowlights. Mijn highlights wil ik zo wit mogelijk hebben. Dus daarvan weet ik al dat mijn inwerktijd al langer is dan 30 minuten. Dan kies ik dus voor mijn 3% met mijn lowlights. Want hij kleurt veel geleidelijker in. En daarna gaat hij zeg maar dus het haar meer egaliseren en dieper inkleuren. En dan kan mijn blondering met de highlights wat langer doorwerken. Maar stel me voor, ik ga iemand zeg maar dus van bijvoorbeeld de persoon die zeg maar op vakantie is geweest, die veel te blond is geworden. Daarvoor kleur ik zeg maar dus de uitgroei. En dan doe ik nog een keer een opfrisser in lengte en punten met bijvoorbeeld mijn S9. Dan heb ik dus genoeg aan mijn 20 minuten. Want dan hoef ik alleen maar in te kleuren. Plus erbij, dan lift ik een heel laag percentage dus met oxidatie. En een heel hoge zuurgraad. Dus het zorgt er dus voor dat hij extra afsluit. En ervoor zorgt dat haar minder wordt beschadigd. Inwerktijd dus met je met je 10 volume is 35 minuten. En inwerktijd met je No Lift is dus 20 minuten. Dus dit is zeg maar afhankelijk. Wil je de kleur wat intensiever en egaler hebben, kies je dus voor je 10 volume. Wil je dat de kleur wat sneller inwerkt voor lengte en punten, kies je dus voor je No Lift. De intensifiers zijn kleuren die nog speciaal zijn bedoeld om het haar zeg maar dus dieper in te kunnen kleuren. Wat is nou het verschil met de ene kleur en met de andere kleur? We hebben bijvoorbeeld een tube verf. Daarin zijn de kleurmoleculen heel erg fijn opgedeeld. Ze zijn nog onontwikkeld. Ik pak bijvoorbeeld een kleurhoogte 5. En die kleurhoogte 5 komt van dus wit uit de tube. Naarmate ik het product ga mengen, zie je al dus de kleur verder naar voren komen. En als de klant helemaal in de kleur zit, zie je ook dat de kleur ook helemaal inkleurt op een kleurhoogte 5. Met de intensifiers is het dus zo dat de kleurmoleculen wat groter zijn. En daarbij, de kleur wat in de tube is, zo komt zeg maar, de kleur wat die is, zo komt dus ook uit de tube. Dus pak bijvoorbeeld 0,22, dan komt deze kleur ook violet uit de tube. Pak ik maar 0,33, dan komt er dus geel uit de tube. 0,44 wordt koper, dus oranje. En de 0,66 is weer rood. Het mooie van deze kleurmoleculen is, omdat ze wat groter zijn, dat ze heel goed kunnen pakken op poreus haar. Maar bij een uitgroei waar het haar nog niet eerder is gekleurd en waar die is afgesloten, daarvoor adviseer ik dus de intensifiers dus niet. De intensifiers heb ik hier in beeld. Dit is dus mijn violet. Je ziet dat de violet ook heel cool is van kleur. Het is een hele coole kleur violet. De goud is opgedeeld dus uit de 0,33. De 0,44, de meest felle kleur, de kopertint. En nog een keer de roodtint, de 0,66. Deze kleuren die zorgen dus ervoor dat zeker verlengd in punten, waarvan de kleur snel terugloopt, dat hij daar een extra dimensie dus geeft. En deze kleuren kan je dus ook een keer erbovenop dus doen. Boven je mengverhouding. Ik noem een voorbeeld. Ik heb bijvoorbeeld 40 ml van mijn 5,22. En daarbovenop doe ik nog een keer 0,22. En meng dus met 60 ml met een 3 en een 6% bijvoorbeeld. 3 of 6%. Je ziet dan dus de mengverhouding. 40 ml met 60, 1 op 1,5. En daarbovenop doe ik nog een keer extra 10 ml nog een keer van mijn 0,22. Hoe donkerder je bent, hoe meer je kan gebruiken van je intensifier. Hoe lichter je bent, hoe meer je moet oppassen met je intensifier. Bijvoorbeeld, ik heb iemand op een kleurige 10 en ik wil dat die persoon net een extra dimensie heeft van een paramoertint, dan zou ik misschien maar 1 of 2 centimeter erbij mengen. En als ik die 1 of 2 centimeter erbij ga mengen, dan meng ik dat dus niet met de weegschaal, maar gewoon even voor het oog om te kijken wat voor klein druppeltje ik pak van 1 of 2 centimeter. Eentje die los staat van de intensifiers, dat is de blauw. Dat is deze. Hier zie je dus je blauw pigment. Deze kleuren komen allemaal exact zeg maar dus de kleur uit de tube. Dus bijvoorbeeld een rood, een violet of een koper. Maar de blauw, de 0,88, komt wit uit de tube. Dat betekent dat hij nog niet ontwikkeld is. Dus hij is nog onontwikkeld. Dit zorgt ervoor dat hij gewoon 10 keer sneller werkt zeg maar, als de andere kleuren.
Dus deze moet je dus niet erbovenop gaan rekenen, maar echt dus meerekenen in je mengverhouding. Zou ik bijvoorbeeld een 0,88 gaan mengen met blond tinten, ja, dan kan die ook echt wel blauw worden van kleur. En dat is misschien niet wat je wil. Met een 5,1 bijvoorbeeld, of met een kleur te zwart, dat ik nog net wat meer een dimensie wil geven van een blauw-zwart, daarvoor kun je 0,88 wel heel goed gebruiken. Mengverhouding is ook weer 1:1,5 en de inwerktijd is ook dan weer 30 minuten. En heel erg belangrijk, ga dus niet die 0,88 dus mengen extra bij je blond tinten of bij je blond serie. Het mooiste van blonde haren vind ik altijd de glans. Hierbij zie je dus wat verschillende toners die we hebben binnen het paint. Allereerst hebben we hier dus de gel toners. Gel toners geven een extra reflectie en dimensie in het haar en die zorgt ook voor heel veel glans. Ik kom er zo meteen nog even op terug. Wat is er nou zo bijzonder aan de gel toners? Het zijn 3 verschillende kleuren. Ik pak ze even erbij. Je ziet hier dus de 3 verschillende gel toners. Dit is zeg maar de GT03, dus wat meer zeg maar een nude, een beetje een beige kleur. De GT12 is wat meer een wat koelere kleur. En de GT26, deze is wat warmer, wat meer peach van kleur. Deze kleuren kun je onderling met elkaar mengen. Het mooie van de gel toner is dat het geen ammoniak bevat. Dus stel ik voor, ik zou willen kleuren over highlights heen, dan kan ik daar dus overheen kleuren zonder dat het te veel gaat oxideren op het natuurhaar. Daarbij is al een keer PPD en parabenen vrij. Dus mensen die allergisch zijn voor kleuringen, die kunnen dus wel eens eventueel dus gekleurd worden met de gel toners. Maar alsnog adviseer ik altijd om even als eerst een testlook dus te doen op de hoofdhuid of eventueel aan de binnenkant van de arm of pols. Dan staat er nog een keer bij 85% meer glans. Hoe zit het nou met de glans? Hoe meer glans er iemand heeft, hoe gezonder het haar dus oogt. Ik laat jullie even de vorige foto zien. Deze foto. Je ziet dus de reflectie van de glans. Als ik hier mijn eigen haar dus pak en ik houd het zeg maar in het licht, dan zie je een lijn tevoorschijn komen van glans. Dat zit dus hier. Bij de gel toners zagen ze dus dat de glans zeg maar dus werd extra werd gereflecteerd. En dat hebben ze dus getest op een cilinder. Een stalen cilinder. Ze hebben het haar eroverheen gelegd. En daarin zeg maar dus berekend hoe meer zeg maar dus die lichtval van die glans dus terugkwam. En geloof me, hetgene wat ik heb gezien van de toners is echt ultiem. Ik zie zoveel glansen zeg maar dus terugkomen met de gel toners. En die kun je ook weer mengen met eventueel andere kleuren van je headpaint. Daarbij is nog een keer een kalmerende calendula bloemenextract om de hoofdhuid na een ontkleuring dus te kalmeren. Want zeker als mensen nog maar net zijn geblondeerd, dan staan natuurlijk de haren snel open, maar ook dus de hoofdhuid. En het gaat alleen maar dus ervoor zorgen dat je extra irritatie hebt. Dus daarmee verkalmt je zeg maar dus het haar tijdens en hij toont nog een keer het haar na een ontkleuring. Wat je dus zeg maar ziet bij deze gel toners is dat ze dus niet helemaal egaal inkleuren, maar juist wat meer een dimensie geven in het haar. Zijn de haren wat donker of dieper zeg maar dus, dan zal hij er ook wel anders op inkleuren. Maar hij gaat dus niet oxideren. Het is ammoniakvrij en de vervanging van ammoniak is dus monoethanol. Monoethanol zorgt ervoor dat het een liquid is, dus een vloeibaar iets, waardoor de geur naar beneden zakt. Dus wat mensen ervaren is dat er dus verder geen ammoniak vrijkomt in de lucht. Ammoniak is een gas, dus dat zou je dus altijd eerder gaan ruiken. Dit model is ook dus gekleurd met alle 3 de tonen van de gel toners. We zien hier bijvoorbeeld als allereerst de voorpartij, een hele koele basis. Dat is dus gedaan met een GT12. De middenpartij is wat meer goudbeige van kleur. Dat is dus gekleurd met de GT03. De GT03 zou je aan denken dat hij misschien wat meer goud inkleurt. Maar geloof me, het is echt een van mijn favoriete kleuren binnen de headband range. Want hij kleurt dus niet goud in. Hij is gewoon heel mooi nude van kleur en een hele chique kleuring geeft hij daarin. Voor de wat warmere tonen zie je nog een keer de GT26. Dit staat dus echt dus voor jou peach kleur. Dus echt een beetje een neutrale, ja, wat meer een warme, neutrale paramour rosé kleur. Andere toners die we hebben in ons assortiment, dat zijn dus de T01, T02, T06, T28 en T11.
Let goed op de diepte van de kleur. Kijken we dus naar de T01, dan zien we dat dit zo de meest lichte kleur is die we hebben in ons assortiment. Deze kan zo met haar ook echt heel erg mooi wit tonen over wit geblondeerd haar heen. De T06 zit hier. De T06, zeg maar dus deze kleuring, die zorgt dus voor dat het wat meer een rosé kleur heeft. De T02 is weer bedoeld om het haar juist weer te kunnen afmonteren op een gele ondergrond. Juist daarin, als je haar dus te geel is, heb je een parelmoer nodig om het haar af te kunnen matteren. Zou je alleen een aftint gaan gebruiken, dan kan het haar misschien wat meer groener uitslaan. De T28 is ontwikkeld om zeg maar dus een parelmoer en een blauw zeg maar, daarmee dus te kunnen neutraliseren. Zeker bij mensen die zeg maar, zijn ontkleurd op een kleur 7, geel-oranje, daarin zal je dus merken dat hij gewoon echt heel mooi en neutraal op inkleurt. Een van mijn favoriete kleuren. Pas wel op met de T28. Doe dit over heel licht geblondeerd haar heen. Dan wordt hij ook echt wel blauw-paars. En de Graphite is nog een keer de laatste kleur. Deze kleur is echt grijs-grijs van kleur. Hoe maak je grijs? 1 deel wit en 1 deel zwart. Als je dat dus met elkaar mengt, dan krijg je echt dus een grijze kleur. Er zit alleen maar echt een aspigment in. En werkt ook echt dus perfect om jouw astinten extra as te kunnen maken. Ik noem een voorbeeld. Ik heb hier mijn astinten. Vanaf een 10.1 tot en met een 5.1. Stel voor ik heb hier dus mijn 10.1. Dan kan ik hier 1 of 2 centimeter dus extra erbij doen met mijn T11. Dan maak ik dus eigenlijk dus een 10.11 maak ervan. In de kleur 9 kan ik zelfs 2 tot 3 centimeter erbij doen. Kleur 8, 4 tot 5 centimeter. En hier zien we lekker de donkere kleuren. Vanaf een 7.1 tot en met een 5.1. Hier kan je echt wel een kwart deel extra dus doen van je T11. En dan zul je ook echt wel merken dat hij gewoon beter en meer as inkleurt. Maar let dus ook eens op met je inwerktijd. Hoe langer je de kleur laat inwerken, hoe meer as die inkleurt. Fussies & Wine is leuk en creatief merk. Het valt meteen natuurlijk ook wel op door zijn oranje lettertype. Wat ze hebben gedaan, ze hebben samengewerkt met Expression. En Expression is een ontzettend mooi en creatief team uit Spanje. Hun doen zeg maar verschillende technieken met pixelation. Wat is nou pixelation? Dat is kleuring die ze hebben gekozen. Dat is dus werken met allemaal verschillende vlakken. Fudge heeft ook gevraagd of Expression zeg maar hun wil helpen met bepaalde afbeeldingen. Dus wat je dus ziet is dat het eerste model is gekleurd met de T06, met de rosé kleur. Hiervoor in de partij zie je heel goed dus de T11, dus de diepe kleur as. En hierachter nog een keer de T28 met de T01. Dit model was vrij donkerbruin van kleur, het laatste model. En daarvan hebben ze haar dus eerst opgelicht. En toen nog een keer dus vertoond met verschillende vlakken. Dus in T11, een T28 met T11 en nog een keer een T28 met T01. Dus daarin kan je inderdaad heel goed zeg maar, dus, ja, kleuren zeg maar, dus mengen. Wanneer kies je nou voor welke mengverhouding? Als we kijken naar de T01. Die T01 was de meest lichte kleur. Deze pakt ze maar echt alleen maar op een kleur 10 of even op een kleur 9. T02 kun je dus heel goed dus helemaal inkleuren op een kleur 9. En de T06 was wat lichter. Deze kleur ook weer in op een kleur 10. T28 kan je dus gebruiken op een kleur 8 of eventueel hoger. En als laatste nog een keer de donkere kleur, de T11, op de donkere partijen vanaf een kleur 7. Met de mengverhouding is het dus zo, meng hem zeg maar 1-op-1, dan zul je ook merken dat je kleur sneller inwerkt en dat hij ook intensiever is. Mijn ervaring zegt altijd wel van hoe langer je een toner laat inwerken, hoe langer je wel plezier hebt van je kleur. Stel voor, ik zou bijvoorbeeld een toner klaarmaken voor een klant in de T28. En ik ga deze 1-op-1 mengen, dan zuigt hij heel snel zeg maar als eerste dat blauw pigment erin. Ik schrik ervan, ik spoel meteen uit. Dat is gewoon en zonde van je product en zonde van de houdbaarheid. Dus mocht je dus werken met toners, kies ik dus liever bijvoorbeeld na ontkleuring 1-op-2 of 1-op-3. Dus ik pak 1 deel van mijn kleur en 2 delen van mijn 3% of monolift. Of eventueel voor de hele poreuze uiteinde 1 deel van mijn kleur en 3 delen van monolift. Wil je nou zo'n hele intensieve toon hebben of je... Ja, of je wil zeg maar, een normale toning zeg maar, hebben over een hele dikke haarsoort,
Dan kun je dus kiezen voor 1:1 of 1:1,5. De inwerktijden van de vertoners variëren ook alweer. Hoe sterker je een product klaarmaakt, hoe sneller die zal inwerken. Schrik niet van de kleur. Bedenk altijd dat je blauwe kleurmoleculen als eerste in het haar gaan en dan vervolgens gaan pas dus je rood of eventueel een keer geelpigmenten pas werken. Een toner die brengen we zeg maar aan op de meest warme gedeeltes. En waar zitten nou die meest warme gedeeltes? Dat is dus hier op de kruinpartij. Of eventueel nog een keer achter in de nekpartij. En dan nog een hele bijzondere color mix. Deze color mix is zeg maar dus de color shampoo of mask. Die gebruiken we over highlights. Wat je dus doet, is zeg maar dus, je pakt 1/3 van je headband, 1/3 van je no lift en 1/3 van je expander shampoo of de conditioner. Deze zorgt er dus voor dat je natuurhaar niet wordt geoxideerd. Stel nou voor, ik ga een toner klaarmaken met een kleuring, oxidatiekleur en mijn no lift. Dan kan het alsnog wel zijn dat er toch wel iets van warmte zeg maar dus vrijkomt in je natuurhaar. Een toner mag je hierbij zeg maar aanbrengen ook bij de wasbak, omdat je het over highlights heen doet. Je gaat het aanbrengen en daarvan meng je dus, zeg maar, dus 1 deel van je no lift, 1 deel van je kleur en 1 deel van je shampoo. Mocht het haar nou heel erg poreus zijn, dan kies je dus, zeg maar, dus voor je conditioner. En je zult merken dat hij daardoor ook minder gaat oxideren. Nog een tip voor in de salon. Zorg ervoor dat als je deze toner klaarmaakt, dat hij alvast een kwartier van tevoren is klaargemaakt. Het eerste kwartier is je kleur het meest actief. Dus wil ik nou dat mijn kleur heel erg actief inkleurt, bijvoorbeeld bij een grijsdekking of bij een blondering, dan brengt zeg maar dus direct dus de kleur aan. Wil ik nou dat de kracht wat meer vanaf is, dan laat ik heel even mijn recept even een kwartier staan. Ik ga de folies bij de klant ga ik eruit halen. Ik ga het nawassen, ik doe er een conditioner in. En dan kan je dus bij de wasbak dus een toner aanbrengen bij de wasbak. Heb je nou een totaal ontkleuring, dus je hebt iemand helemaal geblondeerd, kies dan liever inderdaad zeg maar dus voor een toner op droog haar. Dan zou ik merken dat je kleur veel egaler ook wordt. Ook hierbij kiezen we ook eerder ook voor een 3%. Want 3% die kleurt in, maar egaliseert ook beter in het haar. Over alle toners en alle vragen daarover, daarin hebben we nog een keer een blond training van Fudge. Dat heet de Smart Blond. Mocht je deze willen volgen, kan je me even nog een keer bellen. En ook hierbij is een vragenlijst voor een aantal dingen waarvan ik precies kan zien hoe ver zeg maar, jouw wetenschap zeg maar, is over blondkleuringen. Een van mijn favoriete blonderingen, dat is dus de Speed Plus. Speed Plus bestaat uit een blondeerpoeder die een lichte violet heeft. Het mooie van deze blondering is dat hij dus stijfvrij is. Hij is ammoniakvrij, dus ook hierin zit dus weer de MEA, de monoethanolamide. En hij zorgt er nog een keer voor dat hij 22% minder haarbruk heeft. Het haar kan natuurlijk ook altijd afbreken door een blondering. En daarom zeg ik altijd met een blondeer, werk subtiel en doe altijd op alles met beleid. Tijdens het blonderen gaat hij zeg maar en oplichten tot eventueel 7 tinten. En dan geeft nog een keer de verzorging. Het is nog een keer tintelvrij, dus dat houdt dus in dat je minder irritatie hebt op de hoofdhuid. En je mag hem dus op de hoofdhuid gebruiken en in lengte en punten. Mengverhouding is 1:2 en de inwerktijd mag dus tot 60 minuten. Doe hem ook liever niet onder warmte, want anders gaat hij uitzetten. Geloof me, het is echt een van de mooiste en fijnste blonderingen die ik ken. De blondering die is gekomen voor de Speed Plus was de Speed Bleach. Dit is een witte stijfvrije poeder. Deze is wat compacter. Wanneer zou je nou deze gebruiken? Ik vind de Speed Bleach een keer heel erg fijn voor highlights. Want ik wil een strakke goede highlight in kunnen zetten. Het liefst zo dicht mogelijk bij de hoofdhuid. Maar ik wil ook niet als ik mijn folie ga dubbelvouwen dat die gaat uitzetten. Deze blondering zwelt dus niet op. Het voordeel is, hij zwelt niet op met highlights. Maar pas wel op met de hoofdhuid. Deze blondering is maar zo strak, dus daardoor die hoofdhuid minder goed kan ademen. Je kunt hem eventueel nog een keer mengen met de booster. En die booster die zal ervoor zorgen dat tijdens het blonderen, dat hij en de zuurstof binnenkrijgt en dat hij wordt geactiveerd. Tot 6 tinten lichter. Hoe ziet deze pot eruit? 500 gram zit er dus in een pot. Het is stuifvrij. Hij is wit van structuur. Je ziet direct welke kleur dus moet zijn door de blondering heen. Sommige blondeerpoeders zijn zo blauw gekleurd, waardoor het dus lijkt dat het je kleur gewoon perfect, gewoon mooi afgematteerd is.
Maar op het moment dat je gaat uitspoelen, dan zie je dus dat de kleur gewoon niet wit genoeg is. Een goede tip die ik jullie wil meegeven is, mocht je nou echt een spierwitte highlight willen maken in het haar, zorg ervoor dat je blondeer, zeg maar, eerst maar insmeert over de folie heen. Je legt het haar eroverheen en dan kleur nog een keer erbovenop. Als je kijkt, zeg maar, naar een kleuring gaat naar elkaar toe. En zo wordt de kleur dus ontwikkeld. Heb ik, zeg maar, alleen maar blondeer gebruikt aan de bovenkant van mijn haar, dan duurt het een hele lange tijd voordat het, zeg maar, dus aan de onderkant dus komt. Dus dan zal de bovenkant wit opkleuren, maar die onderkant blijft wat te geel van kleur. En dat is zonde. Hoe werkt dan die speed bleach? Het is, zeg maar, dus de pot van 500 gram. Daarbij kan je dus oplichten tot 6 tinten en de speed plus nog een keer tot 7 tinten. De mengverhouding is 1 op 2, dus één deel van je blondeer en twee delen dus van je no lift, 3%, 6% of 9%, dat mag dus ook. En daarbij zie je nog een keer, zeg maar, dus hoeveel tinten je dus kan oplichten. Dus bijvoorbeeld, wil ik maar 1 tot 3 tinten oplichten, gebruik maar 3%. Wil ik aan 3 tot 5 tinten oplichten, gebruik maar 6%. 9% gebruik ik niet heel vaak. Dat doe ik echt alleen maar bij hele dikke, resistente haarsoorten. Dikke haarsoorten die heel sterk gesloten zijn. Gebruik liever je 3 of je 6%. Merk je nou dat je blondeer minder actief is, dan kan je ervoor kiezen om een nieuw aangemaakt recept aan te maken. Zoals ik al eerder vertelde, je recept van je blondering is het meest actief het allereerste kwartier. Dus als ik mijn blondeerpoeder meng met mijn activator, zal je merken dat je kleur veel witter wordt. En ook inderdaad, hoe dikker de kleur inzet, hoe witter ook weer de kleur wordt. De Speed 2 is een product wat ontwikkeld is als een crème kleuring. Hij kan en oplichten en erbij nog een keer verzorgend. Hij heeft allemaal plantaardige olie dus in zijn producten zitten. Deze Speed 2 kan oplichten tot 5 tinten. Hij is ook ideaal voor losse handtechnieken. Dus stel nog voor je wil hier en daar wil je wat lichte plukken maken in het haar. Daarvoor kan je de Speed 2 ook heel goed gebruiken. De mengverhouding hierbij is ook weer 1 op 2. En daarbij, het beste wat je dus kan doen, is hem eventjes gewoon goed doormengen. Laat hem even staan. Hij gaat iets uitzetten. En dan kan je dus heel goed, zeg maar, het aanbrengen op het haar. En deze mag dus ook dus op de hoofdhuid. Ook hierbij adviseren we ook liever geen warmte gebruiken. Het mag wel, maar hoe meer warmte je gebruikt, hoe meer het product gaat uitzetten. En hoe meer warmte er ook weer vrijkomt. Ik zeg altijd, warmte geeft warmte. Deze twee modellen zijn ook dus gekleurd met onze blonderingen. De Speed Bleach en de Speed Plus. Je ziet gewoon het mooie egale resultaat. En allebei is er dus voor gekozen voor een hele neutrale toner. Deze toner is gewoon gebruikt met een T01. En verder ook geen andere technieken. Vooral de technieken zitten ook heel erg in het knippen. Om het haar af te zuren gebruiken we dus de One Shot. En die One Shot is er maar dus ervoor bedoeld om het haar, zeg maar, extra voeding dus te kunnen geven. En ook om de kleur langer houdbaar te kunnen laten maken. Er zitten eiwitten in om het haar te kunnen herstellen. En er zit nog een keer een UV-factor nog een keer in om het haar nog een keer extra dus te kunnen herstellen. En daarbij nog een keer, ja, om te beschermen tegen het zonlicht. De One Shot die gebruiken we, zeg maar, dus na een kleuring eventueel. Vooral voor lengte en punten die nog eventueel getoond moeten worden. Ook kun je de One Shot weer gebruiken voor thuisgebruik. Om daardoor dus te zorgen dat jouw kleur iedere keer gewoon weer goed afsluit. En dat daardoor ook je kleur weer langer houdbaar is. Kijken we dus weer naar de Time Machine. Time Machine is misschien even nieuw. Time Machine is een treatment. En de treatment bevat een plex. We kennen denk ik vast wel kleurproducten, tenminste dus waarbij je een plex kan toevoegen. De Time Machine is niet ontwikkeld om, zeg maar, dus toe te voegen in je kleurproduct. Maar de Time Machine is perfect, zeg maar, als tussendoor, zeg maar, als een treatment in het haar. Hij werkt wel vrij snel. Wat je dus ziet is, je hebt, zeg maar, het eerste deel, dat is dus de Rewind Fuel. En de Rewind Fuel is, zeg maar, dus bedoeld, zeg maar, om het haar, zeg maar, dus iets te kunnen openen. En daarin gaat hij alle verbindingen in het haar gaat weer herstellen. Dat kan je vergelijken als een ladder. Stel nou voor, ik heb een ladder. En ik heb er allemaal treden, zeg maar, in zitten. En er ontbreken een paar treden. Of misschien zijn er een paar treden zijn er gebroken. In de eerste stap gaat het dus ervoor zorgen dat die treden, zeg maar, van die trap weer hersteld worden. Dat zijn keratinekettingen. We hebben allemaal soort van telefoondraden in ons haar zitten. En deze zorgt dus ervoor dat ze, zeg maar, dus worden hersteld.
Maar dus stap 2 zorgt dus ervoor dat zeg maar dus die telefoondraden een extra sealing dus krijgen. Dat noemen we de seal en amor. Deze seal en amor die zorgt dus voor dat er extra aminozuren worden toegevoegd in het haar. We hebben 19 verschillende aminozuren. Dus een natuurlijke haarsoort, zoals we misschien nog alle 19 nog hebben. Maar juist de uiterste punten, misschien hebben we daar nog maar 6 aminozuren. Dus dan gaat hij al die extra aminozuren gaat hij aanvullen. Met de stap 1 werkt het zeg maar dus zo. Je hebt bijvoorbeeld iemand gekleurd. Je spoelt het uit. Je wast het na. Het liefst dan met expander shampoo. Omdat deze het beste de kleurresten kan verwijderen. Of de blondeerresten. Dan vervolgens gebruik je dus de Rewind Fuel. Deze laat je 5 minuten inwerken. Je spoelt hem niet uit. Dan vervolgens gebruik je nog een keer de Seal No More. Ook hierbij merken we dus dat het haar ook een stuk sterker wordt. Je merkt ook echt gewoon dat het haar, de rekbaarheid gewoon een stuk steviger wordt. En als je daarna nog een keer een toner zou gebruiken, zou je ook merken dat je toner ook langer blijft zitten. Voor thuisgebruik hebben we nog een keer de Toplock. En die Toplock is dus ontworpen om het iedere keer al die voeding dus van die time machine om het weer extra weer te sealen. Zodat je dus langer plezier hebt van deze treatment. Die treatment mag je ook meerdere keren ook zeg maar doen. Ze adviseren ongeveer 6 tot 8 weken. Is dus van de Blond, de Clean Blond shampoo. De Clean Blond shampoo heeft nog een keer een extra verzorging nog een keer erbij gekregen. Clean Blond Damage Rewind. Dat is dus bedoeld voor beschadigd haar. Mocht je dus een wat vetter over het hebben met highlights, kun je bijvoorbeeld kiezen voor de Clean Blond. Maar heb je nou echt een wat meer beschadigde haarsoort, kies dan dus voor de Clean Blond Damage Rewind. Plus de conditioner hiernaast. De Damage Rewind heeft dus is een shampoo zonder kleur. Dus die is maar weer meer bedoeld voor mensen die wel beschadigd haar hebben, maar gewoon dus niet met blond tinten. De Cool Brunette is een hele donkerblauwe shampoo. En deze kan je zeg maar meer alleen maar gebruiken voor hele donkere bruine haarsoorten. Voor mensen die echt totaal geen warmte in hun haar willen hebben, daarvoor kunnen ze de Cool Brunette dus gebruiken. Maar pas wel op met blond tinten, want daarin kan die echt wel behoorlijk blond, blauw opkleuren. En zorg er ook voor dat je ook gewoon gebruikt. Expander shampoo is het meest reinigend. De Fudge Care Range is opgebouwd uit verschillende producten. Ik adviseer altijd aan klanten, mocht je een kleurproduct gebruiken, pas daar ook dus weer je verzorging op aan. Als we kijken naar de verzorging, hebben we de meest bekende. Oh, dat is de Clean Blond. De Clean Blond is ontworpen met een heel mooi paars molecuul. Hij kleurt heel goed af. Maar daarbij heeft de Clean Blond nog een keer een nieuwe shampoo erbij gekregen. Dat is de Clean Blond Damage Rewind. Deze nog een keer extra beschermend. Mocht je nou mensen hebben met wat fijne haar en die willen dat het haar wat stugger aanvoelt, dan kan je dus kiezen voor je Clean Blond. Of bijvoorbeeld bij een vette hoofdhuid. En de Clean Blond Damage Rewind geeft nog een keer extra verzorging, dus daarbij nog een keer de conditioner. Mocht het haar dus beschadigd zijn door kleuringen, bijvoorbeeld iemand die zijn haar donker kleurt, dan weer licht, dan weer donker, of een bijvoorbeeld iemand die zomaar en zijn haar kleurt en permanent, dan kan je dus kiezen dus voor de Damage Rewind, shampoo en conditioner. De Cool Brunette is opgebouwd uit een hele blauwe shampoo. En deze shampoo zorgt er dus voor dat het bruine kleur mooi geneutraliseerd wordt. Het is een vrij intensief shampoo, dus pas op met blond tinten, want dan kan je ook echt wel blauw inkleuren. Of inderdaad, kies zeg maar dus voor bij de brunette kleuringen, dat je wel handschoenen draagt, want hij geeft wel af. Expander shampoo is een verzorginglijn die voor meerdere doeleinden bedoeld is. Ten eerste, hij reinigt goed, dus voor mensen met wat vettere hoofdhuid. Mensen die wat meer volume willen hebben in hun haar, daarvoor kun je expander shampoo gebruiken. En ook om blondeerresten uit het haar te kunnen wassen. En als laatste nog een keer de luminizer. De luminizer is een verzorging die nu wat dieper is. Zeker voor het hele droge, dikke haar, daarvoor is de luminizer echt perfect. Plus daarbij heeft nog een keer een extra glittertje nog een keer erin zitten. En daardoor geeft het nog een keer extra glans in het haar. En als laatste nog een keer de one shot. Die zorgt er dus voor dat het haar wordt afgesloten. Waardoor de klant dus langer plezier heeft van zijn kleur. Ook met de UV-filter. Dit zijn maar nu het einde van deze intro. Ik hoop dat jullie hebben geïnspireerd over de kleuringen van Headpaint. Mocht je dus vragen hebben over Headpaint. Of mocht je nou een keer een demo willen hebben voor in de salon. Contact mij dan hieronderin op 06-113-42001. Of je kunt me mailen op mijn e-mail cindy@people4.nl. Louise Reeves is de International Head of Education.
Zij kunnen je helpen met alle vragen, ook internationaal, over de kleuren van fudge. Ik wil je bedanken voor deze intro en ik hoop jullie heel graag en snel te kunnen zien in de salon. Dankjewel.